In dit filmpje leg ik de pijlpuntvlecht uit. Begin met het maken van een scheiding in het midden van het haar. Om het makkelijker te maken, kun je om één deel even een elastiekje doen. Pak nu een klein gedeelte van het haar en verdeel het in 3 plukken. Begin hiermee een opvlecht. Kruis de bovenste pluk onder de middelste en de onderste pluk onder de middelste. Voeg dan aan de bovenste pluk wat haar toe en kruis de pluk onder de middelste. Aan de onderste pluk voeg je geen haar toe. Deze kruis je direct onder de middelste door. Blijf dit herhalen tot je bij de scheiding bent. Je voegt dus alleen aan de bovenste pluk haar toe en je kruist de plukken elke keer onderlangs. Als je al het haar tot de scheiding hebt toegevoegd, vleg je nog een klein stukje door zonder haar toe te voegen en eindig met een tijdelijk elastiekje. Doe nu aan de andere kant precies hetzelfde. Pak een klein gedeelte haar, verdeel het in 3 plukken en begin weer een opvlecht. Voeg ook hier alleen aan de bovenste pluk haar toe. Pak nu de 2 vlechten bij elkaar en doe een elastiekje om de vlechten samen. Let erop dat er geen losse haren tussen komen. Verwijder nu het elastiekje van 1 van de vlechten. Laat het andere elastiekje nog even zitten. Pak nu boven het oor een klein gedeelte haar en verdeel dit in 3 plukken. Kruis de bovenste pluk over de middelste en de onderste pluk over de middelste. Herhaal dit nog 2 keer. Pak nu een klein plukje haar van je eerdere vlechtje en voeg dit aan de bovenste pluk toe. Kruis de pluk dan over de middelste. Aan de onderste pluk voeg je geen haar toe. Blijf nu aan de bovenste pluk haar toevoegen tot je al het haar van je eerdere vlechtje hebt toegevoegd. Probeer te tellen hoeveel plukken je toevoegt, aangezien je straks hetzelfde aan de andere kant moet doen. Als je al het haar van je eerdere vlechtje hebt toegevoegd, vlecht dan nog een stukje door zonder haar toe te voegen en eindig met een klein elastiekje. Herhaal nu alles aan de andere kant. Probeer erop te letten dat je evenveel plukken toevoegt als aan je eerste vlechtje. Doe nu als laatste nog een elastiekje om beide vlechten samen. Let erop dat er geen losse haren tussen komen. Eindig eventueel met een bloemetje of strikje. Dit is het eindresultaat. Abonneer je ook op mijn kanaal. Bestel mijn boek voor meer vlechttips. Volg me op Instagram, Facebook en mijn blog.